You're not alone. I'm with you. I'm lonely too. De kledingbank geeft mensen gratis kleding die ze niet meer kunnen betalen. En dat doen we nu iets meer dan 2 jaar. En wij geven mensen gratis kleding als zij een doorverwijsbrief kunnen laten zien van een instantie. Hè, waarop staat dat ze inderdaad echt geen kleding kunnen betalen. En dan kunnen ze afspraak maken en dan kunnen ze in deze winkel kleding uitzoeken. Het kan zijn dat een kerk of een school of een huisarts of de gemeente weet heeft van dat gezin wat onder de armoedegrens leeft. Wij gaan geen inkomens checken, maar wij vertrouwen puur op die doorverwijzer. Het grote verschil is dat het echt is opgezet om mensen gratis kleding te geven. Een tweedehands winkel is vaak gewoon een commercieel bedrijf. Wij zijn een stichting en bestaan puur alleen maar uit vrijwilligers. En wij leven ook van sponsors en giften, omdat het dan met iedereen die met ons meeleeft kan zeg maar hieraan meedoen op die manier. Ja. You're not alone. Every night I stand in your place. Every tear on every face tastes the same. A broken dream, a broken heart, isolated and afraid. Open up, this is a raid. Dat betekent dat dit heel goed loopt. Dat betekent dat er gewoon heel veel mensen kleding nodig hebben. En die onder de armoedegrens leven, dus ook niet kunnen betalen. En de mensen die hier komen, die hebben dus ook echt geen geld om bijvoorbeeld voor hun kinderen winterjassen te kopen. En mensen staan daar helemaal niet bij stil. En de kledingbank die wil graag die mensen helpen. En iedereen kan dus helpen door zelf zijn kleding in te leveren. En dat bedoel ik met het succes van ja, er zijn gewoon steeds meer behoeftige mensen. En gelukkig zijn er ook steeds meer mensen die kleding inleveren. Dus het is natuurlijk begonnen met een klein idee en zo en het is eigenlijk een enorm maatschappelijk probleem geworden. Dat we ook gesprekken hebben met de politiek en met andere met instanties. En eigenlijk ook toch aan de, een beetje aan de noodrem trekken van hey jongens, als dit nog groter wordt, dan moeten we gewoon echt goed gaan kijken of we dit nog op deze manier kunnen doen. Toevallig hebben een groot aantal raadsleden zich gemeld om een keer mee te sorteren. Dat is het initiatief ook van Trots op Nederland. Die hebben gewoon gevraagd van nou, wie wil, eigenlijk om het bekend te maken. En die komen 24 november langs. Dus dat vind ik echt super. En kijken of daar nog wat uit kan komen. Ja. Ja, je kunt kleding inleveren elke zaterdag gewoon in de winkel aan de Kleine Oort. Hier in het centrum van Arnhem. Maar je kunt ook kleding inleveren aan de Leemansweg 45. En dat is Voorstart, dat is een arbeidstrainingcentrum bij Industrieterrein het Broek. En daar kan je dus je kan eigenlijk bijna 5 dagen in de week kleding inkomen leveren bij ons. En wil je meer informatie, kun je op onze website kijken. En als je Kledingbank Arnhem intikt in Google, dan vind je ons direct.